elke dag op PNM brengen Anne of Josje een verhaal in het dialect. Herkenbaar, verrassend en het zit zich aan het denken. Vandaag het verhaal met de titel Truc. Naar de andere wereld om te voelen. S'avonds voor de duistere nog even boete spelen. Appelkitsen, buiten achter vaders meulen. Rulsen door de witse bij de mangemaker aan de overkank. Kulsekielkes maken in een warme zank. Patatten rapen op het zondoorstoofde lank. Botrammen op een voes. Dikke kardetsen voor de touche. Peerdeneuzen aaien, zachter dan verloren gardinen. En mijn verschangeleerde zomersjunkes schrienen. Hoe moeder met het broodmets de toep uit hij gesneden, zodat ze niet zo'n pijn deeën. Boen was snoeven in een geel flanellen poetslap. Aldaag nuchter de communie. En hoes een telde havermouten pap. Mijn schoen gewassen zieltje na de absolutie van het deken. Alsonnes, niet te begrijpen, veel te lange preken. Muskes van verlangen vliegen alsmaar voor me goed. Ik kan ze toch niet vangen, ze vliegen ook niet achteruit.